Hey, goedemorgen. Welkom bij een nieuwe vlog. Wij zijn al wakker. Hallo, zeg maar goedemorgen. Het is nu 9:10. Dus was heel vroeg wakker, maar ik was zo moe. Ik heb natuurlijk gewerkt gisteren. Dus we hebben nog even in bed gelegen en nu liggen we hier samen op de bank met z'n tweeën. Ja, hè? Hi. Lekker ding. Ik moet nog even de container buiten zetten. En dan ga ik even ontbijten. En dan is het vaartijd om te eten. En ik weet niet, kijk wat we gaan doen. Het lijkt heel mooi weer te zijn. Ik weet niet wat de temperatuur is. Dus even zien wat we gaan doen. Ik ben wel heel moe hoor. Van het werk gisteren natuurlijk. Dus ja, dat is wel heftig. Hallo, koekoek. Dit is mijn ontbijtje, geroosterd brood met kaas, warm water met citroen en koffie. Hoor dit. Als je zeg maar openbaar vervoer gaat en je koopt geen kaartje, noem je het zwartrijden, toch? Het woord zwartrijden werd voor het eerst gebruikt aan het einde van de 18e eeuw, toen negroïde slaven in het voormalige kolonie regelmatig zonder in te checken gebruik maakten, in te checken alsof ze toen OV hadden, maar in ieder geval zonder gebruik maakten van de stoomvieren. Zwartrijden roept zodoende associaties op met slavernijverleden. Wat ben ik blij dat ik in deze tijd leef, serieus. Alles, echt waar. We mogen echt in onze handen knijpen. Serieus, anders moest ik echt... Ik weet niet, boeien. Nee, niet boeien, maar ik bedoel... Als ik daar te lang over nadenk, word ik best wel boos. Ik ga lunchen, mensen. En de was ophangen. Ik ga eens lunchen. Ik heb lekker lunch gemaakt en ik ga Shadowhunters kijken. Een nieuwe serie op Netflix. Ik weet niet of ik dat al had gezegd, maar dat kijk ik nu. Dat is echt heel leuk. We hebben even lekker dutje gedaan, hè, Ilayla? Hallo. Ik heb er even een draagdoek. Zo kunnen we een beetje samen lopen en dansen. Oh, kijk eens. Gaan we samen vloggen. Wauw, ik heb net dingen gezien. Beyoncé, Coldplay en Bruno Mars bij de Super Bowl. Maar ook Lady Gaga, dat ze National Anthem zingt. Ik kreeg gewoon kippenvel. Zo mooi. En zo mooi om te zien hoe iedereen zo... Oh, ik vind het zo mooi. Dat heb je in Nederland niet echt, hè? Dat je zo eensgezind bent met zulke dingen. Ik vind het echt mooi. En het is tijd om te eten. Broccoli met aardappel en kip uit de oven. Dus eet om te tijten. Eet smakelijk. Ik wist dat je dat zou doen. Oh, ik heb lekker gedoucht en nu even goede tijden kijken en nog een was ophangen. Hey, het is 11:20 en ik ga lekker slapen. Even wat extra uurtjes, dus ik zie jullie morgen. Wel trusten. Doei.